Wij als Arcadis hebben hier archeologisch onderzoek gedaan. Archeologisch onderzoek hield in dat we een gravend onderzoek hebben gedaan, waarbij we gekeken hebben naar de verschillende bodemlagen en de verschillende bouwelementen hier in het rondeel. Dit is super bijzonder. Ja, dit is, kijk, ik ben archeoloog en je doet veel archeologisch onderzoek, je doet voorbereidingen en af en toe sta ik in het veld. Maar dat je op zo'n project staat met zo'n stadsmuur en zo'n geschiedenis, met zoveel bijzondere dingen die je vindt, is voor mij is echt uniek. Er zijn verschillende redenen waarom we dit hebben gedaan. Allereerst is het een monument, het is een rijksmonument, dit hele gebied en het terrein. Dus archeologisch onderzoek is natuurlijk verplicht als je hier iets wil doen. En daarnaast heeft het natuurlijk ontzettende historische waarde. En zodra je dan gaat rommelen in historische waarden, dan is archeologisch onderzoek ook verplicht om de informatie naar boven te halen en om te kijken wat er vroeger gebeurd is. En dat kun je dan ook weer gebruiken voor je ontwerp. Nou, wij doen eigenlijk eerst altijd een deskstudie met oude kaarten en met eerder uitgevoerd onderzoek, historisch onderzoek. Om te kijken van wat zit er eigenlijk en wat kunnen we verwachten. Daarna zijn we hier naar buiten gegaan. Dus het is een beetje een ander project dan dat je normaal hebt eigenlijk. Dus we zijn daarna meteen gaan graven, ook omdat er een deel was ingestort. En we hebben een plan gemaakt van hoe ga je dus graven, welke stappen moeten we doen, welke onderzoeksvragen hebben we. En toen dus naar buiten gegaan en laagsgewijs afgegraven, stukje voor stukje, iedere keer kijken wat je ziet. En zodoende tot zover gekomen al. Nou, wat wij doen na het afronden van zo'n veldonderzoek is het uitwerken. Dus we hebben materiaal verzameld wat we kunnen dateren en daarmee hopen we wat brandlagen in het rondeel te kunnen dateren. Zodat je ook wat concreter iets kan zeggen over wat er is gebeurd. Nou, daarnaast hebben we ook heel veel ingemeten. We hebben 3D-scan gemaakt, dus daar proberen we ook wat meer nog verder uitwerking aan te geven om te zien of we bepaalde lagen en bouwelementen aan elkaar kunnen koppelen. En uiteindelijk resulteert het in een heel groot onderzoeksrapport, wat we ook wel publieksvriendelijk nog in een artikel willen verwerken, zodat iedereen die belangstelling heeft het ook kan lezen. Nee, dat waren best wel wat dingen waarvan we dachten, wow, super gaaf eigenlijk, hadden we niet verwacht. Het mooiste eigenlijk, als ik dat al mag vertellen, was toch de graffiti die we hier achter de muur hebben gevonden. Ja, dat staat natuurlijk nergens genoteerd en dat kwam dus echt als een verrassing naar voren. Vroeger hadden ze natuurlijk ook wel de behoefte om een tekening op muren te zetten. Dus we hebben een krijttekening met rood krijt van een vogel gevonden. Maar we hebben ook inkrassingen in de mergelstenen gevonden, waaronder dus een mannetje aan de galg. Maar ook figuren waar we eigenlijk niet zo heel veel over kunnen zeggen. En wat daar de reden achter is, dat zijn we nog een beetje aan het uitzoeken. Hopelijk komen we daar nog achter. Waar we nu staan, dat is een opgebracht pakket. Dus dat komt van overal en nergens vandaan. En daar zitten dus heel veel aardewerkscherven in, inderdaad heel veel botresten. Er kunnen ook kanonskogels in zitten. Maar die hoeven dus niet per se iets te maken te hebben met het rondeel en de plek waar we staan. Dus we hebben die vondsten wel verzameld, want je kunt die wel gebruiken om bepaalde bodemlagen te dateren. En om ook wel een beetje een beeld te krijgen, want de grond zal niet van heel ver weg zijn gekomen. Dus een beetje een idee te krijgen van wat er in de omgeving allemaal aan materiaal is geweest. Maar heel veel echt concreets uit die vondsten kun je niet zeggen, nee. We zijn nog bezig. We hebben namelijk iets gevonden waarvan we eigenlijk helemaal niet verwacht hadden dat het er lag. En daarover loopt nu nog een afstemming met de Rijksdienst voor het Cultureel Erfgoed en met de gemeente. Gaan we het laten liggen of gaan we het toch opgraven en verwijderen, maar dan wel goed onderzoeken natuurlijk. Dat loopt nu. En dan eventueel wordt daar nog een vervolg archeologisch onderzoek op losgelaten. Ja, en dan moet alles nog uitgewerkt worden. Als ik hier over een jaar ben, dan hoop ik eigenlijk dat het klaar is natuurlijk. Dus dat we hier doorheen kunnen wandelen en dat mensen ook de beleving kunnen hebben van hoe het vroeger is geweest. Want dat is ook een beetje het uitgangspunt natuurlijk van het archeologische onderzoek. Ja, hoe was het vroeger? En we hebben dat ook geprobeerd te vertalen naar het ontwerp. Dus ik ben heel benieuwd hoe dat eruit gaat zien. En ik hoop ook dat ze iets met de graffiti gaan doen.